Goedendag. Ja, een prachtige volle maan kwam er gisteren op, gisteravond en ook vannacht was hij mooi te zien. Een heuse blauwe maan, maar qua kleur is het natuurlijk geen blauwe maan. Sterker nog, hij was echt wel wat oranje-rood deze keer. Toch noemen we het een blauwe maan en dat heeft een reden. In een astronomisch seizoen komen gemiddeld genomen drie volle manen voor, maar zou eens in de twee à drie jaar hebben we te maken met vier volle manen in een astronomisch seizoen. En de derde wordt dan een blauwe maan genoemd. En dat was gisteren het geval. Hier nog zo'n mooie foto met die volle maan hoog aan de hemel. Misschien heeft u het vanochtend gezien dat ook de zonsopkomst enigszins gekleurd was. Een beetje gelig, oranje, hier zien we dat. Dat kwam niet door Sahara-stof, want dan wil dat ook nog wel eens gebeuren. Maar in dit geval hadden we te maken met luchtvervuiling hoog in de atmosfeer. Luchtvervuiling als gevolg van natuurbranden die gaande zijn op aarde. En de, ja, de, de deeltjes die wij hadden boven Nederland, die komen helemaal van natuurbranden vanaf Canada. En ja, dat trekt nu allemaal geleidelijk aan wel weg naar het oosten toe. En we komen geleidelijk aan ook in wat schonere lucht terecht. Maar er komt ook nog een tweede blopje aan. En dat zal dan ook nog gaan passeren. En dan krijgen we weer te maken dat die lucht wat vuiler is. En dat betekent ook dat de zon niet voluit kan schijnen als op dat moment die aerosoljes allemaal in de lucht aanwezig zijn. Dan krijgen we ook nog met wat anders te maken, namelijk met bewolking. Die komt vanuit het westen opzetten. Hier zien we op de satelliet heel duidelijk die band met bewolking liggen. Die gaat vanmiddag en vanavond passeren. En daar valt ook enige tijd regen uit. Wat buiige regen is het. Het kan af en toe echt wel eventjes doorregenen als dat allemaal gepasseerd is. En dat zal dan in de loop van de avond gaan gebeuren. Kan er achter nog wel een enkele bui voorkomen. Maar morgen ziet het toch wel weer overwegend droog uit. Hoewel in het noorden er nog wel kans is op een enkele bui. Nou, verder zien we ook dat we niet helemaal weer in strakblauwe luchten gaan komen. Omdat bewolking toch nog wel van tijd tot tijd gaat passeren. Ook donderdag is dat het geval. Blijft het wel op de meeste plaatsen droog. En er is ook wel ruimte voor de zon. En dit storingje wat we hier zien, ja, dat zou wel eens op zaterdag toch wel voor wat neerslag kunnen gaan zorgen. Dat kan een wat mindere dag gaan worden. Nou, vanmiddag die buien vanuit het westen. Voor de buien uit kan het nog wel 25, 26 graden gaan worden. Maar als eenmaal die buien binnenschuiven, ja, dan zal de temperatuur natuurlijk gaan dalen. Vanavond trekken de buien naar het oosten weg. Vanuit het westen gaat het dan opklaren. Heel misschien ook vanavond nog bij een losse bui kans op onweer. Ik sluit dat niet helemaal uit. En de temperatuur die ligt dan zo rond de 18 graden. Dat alles bij een matige tot vrij krachtige wind uit het zuidwesten. In de nacht blijft het dan op de meeste plaatsen droog. En morgen dan is het ook een vrijwel droge dag. Met temperaturen tussen de 19 en 21 graden. Vooral in de Ochtenduren, misschien in het noorden, nog wel een buitje. Elders denk ik dat het toch wel overal droog blijft. En morgen waait er opnieuw een matige tot vrij krachtige wind uit westelijke richtingen. Donderdag, dat is dan een vrijwel droge dag. Met de meeste zon in het zuiden. 22 tot 24 graden gaat het worden. Matige Zuidwestenwind staat. Er. Die staat er ook vrijdag. Maar dan moeten we er wel rekening mee houden. dat er een enkele bui alweer kan overschuiven. En zaterdag, ja, dat is dan waarschijnlijk een wat mindere dag. met meer buien. Temperatuur blijft het op zich wel goed doen. zo tussen 22 en 25 graden. Hoogste temperaturen in het Zuidoosten. Zondag. Dan hebben we te maken met flinke zonnige perioden. Blijft het ook overal droog, maar zitten we in iets minder zachte lucht. Rond de 20 graden worden dan. En maandag is eigenlijk net zo'n dag. Ook dan is het droog met middagtemperaturen rond de 20 graden. Nog een fijne dag.